Hiervoor gebruik ik alleen het bovenste deel van het haar. De onderkant heb ik in een staart gedaan. Ik begin met de eerste twee plukken en de eerste pluk gaat onder de tweede pluk. De eerste pluk weef ik helemaal rondom het haar naar de andere kant. Steeds erover, eronder, erover, eronder. Aan het einde zet ik hem vast met een klem en ga met de volgende pluk verder. Die doet precies het tegenovergestelde. Je kan er ook voor kiezen om niet helemaal tot aan het einde door te gaan, maar steeds kleine stukjes te vlechten.
Trek en vouw de vlecht voorzichtig in de goede positie. Pas nu maak ik de punten ook nog in een 3-strengen vlecht om alle plukken goed bij elkaar te houden. Ik rol hem op en ik zet de punten vast. Aan de achterkant maak ik een 5-strengen vlecht. Ik begin met 3 plukken, links eroverheen, rechts eroverheen. Dan pak ik pluk 4. Die gaat eronder, erover. Ook pluk 5 gaat eronder, erover. Pak er een plukje bij. En samen gaan ze eronder erover. Pak steeds kleine plukjes aan de bovenkant erbij en samen gaan ze eronder erover. Aan het einde gaat alles in een elastiek. Het elastiek verberg ik met een topsyteel.
Bedankt voor het kijken en veel plezier ermee!